En de meeste van mijn broers zijn gaan varen bij de marine koopvaardij. En ik was amper 15 jaar, toen wilde ik dat ook. Toen ben ik ook gaan varen, de zee. De wilde vaart noemen ze dat, op tankers. Ik was amper 15 jaar, dus je kan niet als kapitein beginnen, dat snap je wel. Dus ik begon als, het is net een kwestie, als ketelbinding. En dan is het ook nog zo, kijk, ik ben in Den Haag ben ik grootgebracht, maar in Rotterdam ben ik geboren. Dus ik had eigenlijk in Delft moeten wonen. Snap je wel? En dan ben je dus Rotterdammer, je hebt gevaar als ketelbinky, dan is er ook nog een liedje als ketelbinky. Dus wat doen we dan? Zullen we even repeteren? Toen wij uit Rotterdam vertrokken. Weinig Rotterdammers hier zeker. Heb je het gehoord, Jan? Gaat wel helemaal fout, hè? Nou, laten we het maar doen dan. Kom. Toen wij uit Rotterdam vertrokken, met de Edam, een oude schuit, met kakkelakken in de midschijns en de rattennesten in vooruit. Toen hadden wij een kleine jongen, als ketelbinky bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en ooit van haring had gehoord, die van zijn moederaar. Kade, wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet durfde zoenen, die straatjongen uit Rotterdam. Hij werd gescholden door de stokers, omdat hij van de eerste dag, toen wij maar net de pier uit waren, al zeeziek in het foksel lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Als hij dan sjouwend met zijn ketels van de kombuis naar voren kwam, dan was het net een brokkie van hop, die straatjongen uit Rotterdam. Wanneer die s'avonds in zijn kooi lag en na het sjouwen eindelijk sliep, dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij om zijn moesje liep. Toen is die op een mooie morgen, was in de stille oceaan, terwijl ze brulden om een koffie, niet van zijn kooi kon opgestaan. En toen de stuurman met kinine en wonderolie bij hem kwam, vroeg die hem voorschot op zijn gage voor het oude mens uit Rotterdam. In zeildoek en het roosterbaren werd hij die dag op het luik gezet. De kapitein lichtte zijn petje en sprak met grokstem een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging het ketelbinky overboord. Die dametje niet durfde zoenen, omdat het niet bij zijn hoort. En de mannen een extra schokjes foto, ja. En het oude mens, een telefoon. Dat was het einde van een zeeman, die straat.